Het is vretemidje, 10:45 en de familie Kroes zit nog aan de etenstafel. Ik denk nog... Veel. Dus nog... Ik denk dat we ongeveer om 4 uur binnen aan het spelen. Hoe het zien we naar de beurt al. Oké. Yes. Ja, ik denk dat het wel belangrijk is dat als ze aankomt erin, want ze vertelde kreeg dat het een lange baan was, dat ze er net naar beneden shot, want er zijn natuurlijk al je mensen die haar aansjoggen. En dan moet ze natuurlijk wel gewoon het publiek inzien, lijkt het mij. Dan komt het zelf zeker erdoor. Denk ik. Een goeie advies van mijn zus neem ik altijd aan natuurlijk. Nou. Dit wordt een papillon. Aha, dat ziet er chic uit. We zijn ordelijk bezig ongeveer en wij spelen bij de Bazuin uit Oenkerk en we hebben op Simmerdijs wil spelen. En, en ze begon het badje met te rooien en toen dachten we van ja, dan moeten we kennen altijd opjaan. En dan sturen we de spiolen Friese Music Night. Ik speel hier nu, ik denk 9 uur heb ik harples op de Meldij al. En dat doe ik geregeld. Ja, dat kennen we wel zat toch? Ja. Ja, ik ben heel trots zo. Ja. Dat ze nou daarna je twarres binnen. Stel je dan met squallen stop en zo? Of, hoe, Nee, want het twarres is het wel. Ik ben gewoon Pieter en Iris, hè. Oké. Dus... Als je met je aansje word ik zenuwachtig. Nou, zo blij met mij. Je merkt me op de zenuwen. De familie Kroes is er klaar voor, maar we moeten eerst Pieter nog ophellen. Wie wint het Pieter eigenlijk? Robientje Wai. Robientje Wai nummer 5. Iris is Sontje en wen het in Drachten. Pieter Veenstra is Section en wen het in Rottevallen. Was je er klaar voor? Ja, wees. Ja? Als die zaal als het vol zit, maar meestal dan... ik denk dat ik dan... ik denk dat ik haast grote knikkerbeentjes kreeg. Als we bij het vak aankomen, blijkt er een hele bus vol met Pieter en Iris fans te staan. En wat we hinnen? Nee, treien AA. Een VIP, ja. Vip in dan. Nou, dat hopen we. Nou ja, Iris die zegt in de kranten staan dat artikel over... dat is die opkoers voor 3 Minutes of Fame. Dus dan hebben we dat ingestuurd. En toen blikten we in van de 6, er waren 6 nominaties. En moesten we verder zoveel mogelijk kliks, dus zoveel mogelijk mensen die het bezeggen. En daar gaan we het dan om. En dan bepaalde de jury nog af als ze die ik goed genoeg vond om zeg maar, hier op te treden. Dit wie het filmpje dat Pieter en Iris op YouTube zet hier. En dit wie de concurrentie. Dood ik nog een jong baasgewier. Ik wil het van me zien mij. En dan wacht ik soms lekker en kom naar boen. Ja, no, vreemde Frans. Is er wat van? Nou, we krijgen een prutte omvraag van mensen die graag op Friese Music Night willen spelen. En dan denk je van, oh, maar al die onvragen, wat maken we ermee? We kunnen net iedereen maar laten komen en we willen er iets mee doen. Dus hebben we dit in het leven roepen. In samenwerking met de Leeuwarden Krant hebben we dit betocht. Als Pieter en Iris een bus met fans mobiliseren kunnen, dan kunnen ze die wedstrijd natuurlijk ook winnen. En het leuke van Joen is dat ze haar een klaar keer maar dealen met twarres. Goed ervan? Ja, goed. Mooi. Ja, het is natuurlijk ook een beetje het genre waarin Twarres zich begeeft. Dus natuurlijk geniet ik ook dit soort muziek. Het is echt de gitaar, het is een beetje rollen omgedraaid. Hè? Ik pak de hoge stem en Mirjam pakt de gitaar en de lage stem. En doen ze eigenlijk een beetje andersom. Ben jij ook al zo zenuwachtig? Ja, ik ben heel zenuwachtig. Ja? Ik ook wel een beetje hoor. Hoezo? Ja, een beetje wel. Voor het eerst met de nieuwe Johan, Joost. Ja. En dus ik voel wel een soort warm gevoel in mijn buik. Jij ook? Ja, dat heb ik ook. Was jouw eerste keer dat je optreedt ergens? Nee, we hebben wel eens vaker opgetreden, maar nog nooit voor zoveel. De kleinere dingen? Ja. Ook met z'n tweeën? Ja, op Simmerdijs. En hij op gitaar ook allemaal? Ja, Pieter speelt gitaar en ik zing. Oké. Dat is eigenlijk net zoals ons, maar dan omgekeerd. Omgekeerd, ja, dat zei Joost net ook. En wie heeft bij jullie de broek aan? Oh! Ja. Joost valt goed als de nieuwe Johan op de Friese Music Night. Nu wordt het tijd van Pieter en Iris om de make-up in te keren. Maar het dit is wel even nodig. Bij Pieter ik, hè?
Wat er beter op. Nou met mooi even die beeldbracht, Pieter. Ja, precies. Voor en na. Ja, precies. Vorig jaar zou Jeroen van der Boom ook op de Music Night staan, maar dat Guido net terug. Klopt, ik had nog wat goed te maken. Ik was vorig jaar uitgenodigd en toen moest ik optreden volgens mij in de finale van Idols of de X-Factor. Ik weet niet precies welk programma het was. Daar kreeg ik ook nog een gouden plaat volgens mij. Dus dat was voor mij een bijzondere avond. Alleen dan tellen de commerciële belangen van de platenmaatschappij. En als je dan live tv moet doen, dan vervalt een regulier optreden, zo heet het dan. En het was wel heel erg jammer dat dit verviel. Maar goed, ik ben er nu en dat scheelt. Wat ga je doen? We gaan sowieso de hit zingen. Jij bent zo, één wereld, betekenis. En één wereld, jij bent zo, ga ik trachten om in het Fries te zingen. Ik heb Pieter en Iris meegenomen en die gaan vanavond ook optreden. Ja, leuk. Ik zie ze staan. Ik heb net kennis met ze gemaakt. Ja. Heb je nog tips? Nee, ik heb geen tips. Wat je moet doen, wat je bedoelt. Ik denk dat je gewoon moet. Iedereen is anders en iedereen doet het op zijn eigen manier. En als je het gevoel kan hebben dat je het op je eigen manier kan, dan heb je denk ik al genoeg. Want daardoor sta jij er. Ik bedoel, ik heb vorige week nog zelf ik wil niet zeggen kat gehad, maar wel het commentaar gehad dat ik begon te zingen met het Wilhelmus in mijn hand in mijn zak. Wilhelmus, maar ik begin 9 van de 10 met mijn hand in mijn zak. Dus het was een soort automatisme dat ik zo ging staan met Wilhelmus. Wat overigens niet de bedoeling was natuurlijk om het volkslied. Maar ja, als ik het op Koninginnedag zou doen, dan zou ik wel mijn handen uit. Maar dit was gewoon een soort automatisme. Nou, ik wil Jeroen van der Boom heel veel succes wensen. Succes in het Fries. Ja, leuk om te horen. Ja. Ik kon het verstaan. Oh mooi. Dat begint al. Ik wens jullie heel veel succes vanavond. Ja, geniet ervan. En het zijn jullie vrienden en kennissen en mensen die dicht bij jullie in de buurt komen. Dus voor jullie kan het sowieso niet stuk. Als een kus op een mond verlaat, als jij mijn bed verlaat, klinkt een schreeuw in mijn hart, omdat ik je zo haat. Zeg in hemelsnaam dat dit geen einde is, nee. Tegen beter weer. Is die bij mij op de foto? Ja. Je bent Pieter en Iris! Hey, in daarachter, in de kroppen, straks aan wandels op het podium, je poppen. We kennen net al in de je hier een dag waarom je wat is helpen, beginnen mij zo'n shit on. Neem een hartje chin, neem een zillion de verkeerde, nog binnen je mondbaar. Dan togen wij het ze bieden, het beste gronder is die knap voor elkaar ervoor. Alle Jericho. Dank u wel. En hoe doe je het? Geweldig, echt geweldig. Ik zei, wat een adrenaline. Is dat zo? Ja, poeh. En slaaf nou? Of, Ja, slaap je slaan. Nog een keer. Ja, geniet er maar even van, jongens. Nog een groot applaus voor Pieter en Iris. Ja. Fantastisch. Hey.